Julian, dat komt. Nee, dat wordt hem niet. We kijken naar Bart. Gaat hij hem trekken? Die trekt hem naar rechts overeind en dan gaat hij naar die top en hij pakt hem bovenin. En ja hoor, hier hebben we de 20 meter te pakken. Een dikke 20 meter. Geef u ter verzekering. Tom van het koers. Iets richting de commentaarpositie. Bart Helmholt. Er wie één Bart in Friesland waar het kansrecord net op die namen stier. Dat is nou echt van mij. Wat wenske. Ja, dank u wel. Ik ben er hier nog net mee bezig, maar ik was erachter op een kansrecord attendeerd en ik ben het al wel blij mee. Buiten de sector. En daar, Thomas Alva. Krijgt hij het stil. Hij krijgt het stil. Helemaal bovenin. Ja, daar zit een veel punt. Heb je top te pakken. Daar gaat hij. Prachtig. Hele goede sprong. Ja, gaat hij richting de 20 meter. Deze Thomas Alva. Wat doet deze gekke jongen? Voor het eerst over de 20 meter. Dat zal... Nee, dat zal hem niet zijn. Daarvoor ben ik te enthousiast. Maar een persoonlijk record van Thomas, ik kijk even. 19,27 meter. Nou, dat is uit de boeken hoor. Prachtige sprong, Thomas Helmholt. Thomas Helmholt, ja, we kennen die natuurlijk van spectaculair liepen, want onder de eer om op een FK een polster midden te springen, maar ja, Joert zie je echt weer heel dicht op de hele punt, hè? Ja, ik weet net of het een eer is om een stok te brengen, maar het is wel, ja, het een beetje die stijl van springen, een stok de klimmen. Ja, daar hou ik van.